Welcome, Ram. This is the first week van oktober. The week begins from 2 oktober tot en met 8 oktober. Ik moet best wel zeggen, it is a victorious start in this week. This week is a week from victory. It is a ja week. Ga voor it. Sommige van jullie gaat een oude dame helpen. Omdat jullie achtergekomen dat een jonge steenbok en een steerman. De vrouw is een steenbok en de man is een stier. Heeft tegen jullie gewerkt. En je gaat echt de waarheid vertellen over deze twee personen en wat ze hebben gedaan. Maandag is een goed dag. Dinsdag is een dag waar alles komt uit over een huge, groot deceptiveness van een steenbok vrouw tussen de leeftijd van 18 en 45. Die komt achter dat zij hebben samengewerkt met een stier en creëert heel veel issues. En deze persoon wordt sommige van jullie vijand. En de waarheid komt even uit op dinsdag. Woensdag, secrecy. Je komt achter some sort of a secrecy connection dat heeft tegen jou gewerkt en je staat stevig in je schoenen. Verdriet is over omdat je gaat even een jong vrouw, dat is een stiermaker of steenbok, en een jong man, dat is een stier opgeven omdat de twee zijn gewoon criminals. Dan ga je even verder en je gaat even mensen in de macht helpen om te vertellen dat deze twee personen is degene dat heeft tegen gewerkt deze vrouw. Oké? Dus je gaat victory en succes uit een issue en een situatie en je gaat even opgeven deze twee mensen wat ze hebben gedaan en de leugens en deceptiveness. Dus ik zie dat sommige van jullie jonge mensen hebben some sort of a problemen met je boss of met je vader. Dat gaat even opkomen, maar het is jealousy, heel veel jealousy. Maar ik zie dat heel veel van jullie gaat deze vrouw de informatie of een nieuw start even gaan geven. Dus we gaan even kijken. Nou, de energy komt uit van some sort of a deceptive spelletje. En jullie komen achter je vijand in deze week en je wordt victorious en succesvol over je vijand. Dinsdag de waarheid komt uit over een destructive spelletje dat was creëerd door een groep of mensen die is gecollaboreerd om tegen jullie te werken en je komt achter wie deze mensen zijn en wat is gebeurd. Woensdag, je emotie is nou over omdat je realiseert mensen hebben achtergekomen en gezien de leugens en deceptiveness van een jong stiermaker en steenbok en een stierpersoon dat hebben informatie van een oude dame verkocht en gebruikt deze oude dame informatie om in een land te gaan of een huis te stelen. This is degene, het is een heel jonge dame, het is een steenbok dame dat heeft creëerd leugens en deceptiveness, falsification van documentatie en plaatsen die plaatsen spyware op computers in order te accessen om de mensen informatie en de waarheid is nou boven water en ze hebben achtergekomen dat deze twee hebben some sort of a documentatie of voor iemand gegeven aan een jong ram person en ik zie dat deze persoon gaat even vertellen dat deze twee mensen is degene dat hebben ze de informatie gegeven. Dus het is echt een zeer verschrikkelijke week, maar het is een week waar jullie stiermensen staan op en zeggen, rammensen staan op en zeggen, nee, ik ga geen val nemen, omdat die stier en de steenbokken hebben gelogen. De stier en de steenbok hebben echt gelogen. En ik zie dat deze steenbokken, man of vrouw, heeft gelogen. En de waarheid is nou boven water. En mensen hebben achtergekomen hoe deze persoon heeft some sort of deceptiveness. En it's zoiets als deze persoon work in a collaboration om mensen informatie te stelen. En die zetten
All soorten van spyware op mensen computer via mail. Die sturen mail. En heel veel spyware. Zij en haar counterpart, whether is a broer of whether is, die twee zijn criminals. Oké? Dus Julie Ram gaat even de waarheid vertellen. Dat ja, het is een oude dame informatie. En deze twee was degene dat hebben het aan jou gegeven. En zo kom je uit deze problemen. Laat deze twee echt, die zijn gewoon twee foute criminal. En die moet echt voor de dingen. Ram mensen, het is zoiets als jullie krijg ik in this year. Heel veel gebeurt bij jullie Ram mensen. Dus mensen hebben gezien de deceptiveness dat is gespeeld. Jullie worden victorious 2 keer. Jullie Ram mensen worden victorious over een issue en een situatie that was creëerd bij een stier en een steenbok tussen de leeftijd van 18 en 45. Die hebben samengewerkt om mensen informatie te stelen, mensen assets te stelen door spyware on mensen computer om te zetten. Secrecy komt uit. En ik zie dat jullie gaat even deze twee mensen opgeven. En een nieuw start komt terug voor Esther maakt een steenbok. Omdat ze hebben gezien de leugens en deceptiveness. Het is niet goed voor sommige van jullie jonge mensen. There is some sort of a jealousy. Dat komt naar jullie naartoe. Een andere person heeft deze twee kaarten gekregen. En iedere keer heb ik geschudden. En het is een van de luchtmensen heeft deze kaart gekregen. Dus ik zie echt haat komt voor sommige van jullie jonge mensen. Maar ik zie dat sommige van jullie jonge mensen gaat echt de waarheid verteld over wat is gebeurd. En daar kom je uit of some sort of problemen dat een jong stier en een jong steenbok person tussen de leeftijd van 18 en 45 heb je in gekregen. Mensen komen achter maandag en dinsdag over some sort of leugens en deceptiveness. De mensen zien de waarheid over een issue en de situatie dat een jong steenbok en een stier hebben samengewerkt om falsification, documentation, oplichting van andere mensen. En de mensen gaat het best wel zien. Secrecy komt uit omdat ik zie dat jullie Ram mensen gaat even vertellen wat ze hebben teken een stiermaag of steenbok vrouw gedaan. En ik zie dat mensen in de macht gaan echt een situatie rechtzetten. Omdat ze komen achter de leugens en deceptiveness van deze mensen. Dames en heren, ik ga, let op, pas op. Ik kom daar zo. Namaste.